Ja. Armand Zunder is de man waarmee we vandaag praten over de uitspraken van de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken. Al zouden wij hier in Suriname behoren tot een failed state. Zunder, in zijn hoedanigheid van voorzitter van de Nationale Reparatiecommissie en ondervoorzitter van de CARICOM Reparations Commission. En ondervoorzitter van de CARICOM Reparation Commissie zegt er geen moeite met de uitspraken van Blok te hebben. Dus hij heeft u niet voor een blok geplaatst. Nee, absoluut niet. Kijk, dit is totaal niet nieuws. Dit is eigenlijk de manier waarop in de top van de Nederlandse samenleving, namelijk in kringen van de Nederlandse regering, al eeuwenlang over Suriname wordt gedacht. Ik snap die commotie in onze samenleving dan ook helemaal niet. Zo denkt men over ons. En nu is het dus geuit door een van de mensen. Maar je hebt toch ook niet gezien dus dat de Nederlandse minister-president deze minister terug heeft gefloten of heeft gesteld van hé, jongeman, we zijn het totaal niet met je eens en zelf totaal niet erover heeft nagedacht om te zeggen ja, we sturen jou de laan uit, want zo denken wij niet. Maar toch hebben we gemerkt dat enkele Kamerleden best wel over de uitspraken van Blok struikelen. Ja, ze zijn het in grote delen niet ermee eens. Nee, maar dat zijn schijnbewegingen. Als men het echt er niet mee eens is, dan wordt er een Kamerdebat gevoerd. De Kamer komt van de reces terug en de minister wordt teruggefloten. En kijk, in Nederland is het toevallig zo, en in tal van andere Europese landen, dat men wel ministers terugfluit en ministers hun portefeuille inleveren en dergelijke, als het echt erg is. Maar dit is een wind dus die overwaait. En zolang je dat niet inziet, zolang je niet naar de fundamentele zaken gaat, ga je dit in de picture stellen. Kijk, de fundamentele zaken in de relatie van de ex-koloniale landen, dus niet alleen Nederland, maar laten we het nu specifiek over Nederland hebben. De fundamentele zaken is dus dat Nederlandse regeringen en onderdanen van Nederland, kooplieden, bankiers, die hebben hier genocide laten plegen in Suriname. Genocide laten plegen? Ja. Waar gaat u nou namelijk naartoe? Dit horen we voor het eerst. Nou, kijk, in CARICOM kringen is dat geen abnormale zaak. Er is onderzoek gedaan. En ik kan u bijvoorbeeld zeggen dus dat toen de Spanjaarden voor het eerst voet aan wal in Suriname hebben gezet, dat je ongeveer 70.000 inheemse mensen hier had. In 1921 had je 1400. Ze zijn bijna helemaal uitgemoord. Eigenlijk in het hele Caribisch gebied, in de hele Amerika's. Maar ook de Afrikaanse slaven die onder Nederlands regime hier naartoe zijn gebracht. Ongeveer 350.000 in totaal. En aan het einde van die periode had je maar 32.000 over. En er zijn 350.000 gebracht. Bij een normale bevolkingsgroei zou die Surinaamse bevolking een aantal miljoenen mensen moeten hebben. Bij de afschaffing van de slavernij in 1873. Maar het is totaal anders geweest. Daarna is het zo dat als je kijkt naar de koopkracht van wat Nederland uit Suriname heeft gehaald in de periode 1683 tot 1930, dan loopt dat in de triljoenen euro's. En met dat geld is in de loop van de tijd het mooiste gedeelte van Amsterdam opgebouwd. En zo kan je doorgaan. Dus de voorouders van meneer Blok, die hebben slavenhandel bedreven gedurende eeuwen. Ze hebben slavernij gedreven gedurende eeuwen. En nu profiteren zij eigenlijk
van wat hun voorouders hebben gedaan. En de hele Zwarte Piet discussie in Nederland heeft ook te maken met het feit van het kan de mensen, en met name de top, ik praat niet over de Nederlandse bevolking, want die Nederlandse en de bevolking en die Surinaamse bevolking, dat zijn broedervolkeren. Maar ik praat nu over degenen die systematisch de power hebben gehad in die Europese landen en in Nederland. Maar hoe dan ook heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken zijn excuses via de minister van Buitenlandse Zaken van ons, Elise Biekley, excuses aangeboden. Dus is er nog wat daarover te zeggen? Zouden we niet zeggen van, we nemen genoegen mee? Of verwacht je nog meer dan dat alleen? Nou, absoluut had de minister van Buitenlandse Zaken geen genoegen daarmee moeten nemen. Net zoals ik net heb gezegd, wat er nu is gebeurd is een incident. En er gaan nog meer van die incidenten, van die beledigende uitspraken komen, omdat dat de manier is waarop de top in Nederland denkt over Suriname. Het is dus zuivere incident. Als de Nederlandse regering excuses wil aanbieden, dan moet men excuses gaan aanbieden over de misdaden tegen de menselijkheid die in de loop van de tijd zijn gepleegd in Suriname. En ik wil dus ook even wat zeggen over die kwestie van dat Suriname verdeeld is en dergelijke. Dat is een Nederlandse vinding. Dat hebben wij niet uitgevonden. De voorouders van meneer Blok hebben uit alle windstreken mensen hier naartoe gebracht. En wat hebben ze gedaan? Ze hebben de mensen tegen elkaar uitgespeeld en zij zijn er beter van geworden. Ze hebben ons bovendien achtergelaten na 1975 met 2 zogenaamde grensgebieden, grensproblemen, zodat wij de komende jaren en vanaf de onafhankelijkheid met die problemen zijn blijven zitten. Ze hebben ons achtergelaten met een totaal koloniaal bestuur dat wij zelf moeten gaan oplossen. Dus meneer Blok is de laatste die hierover moet praten. Als er excuses moeten worden aangeboden, dan moet hij excuses aanbieden over dat verleden dat te maken heeft gehad met de landroof, met de genocide, met de slavenhandel en met de slavernij. En met de gevolgen daarvan. Als reparatiecommissie, zal je dan verder gaan om dat van hem gedaan te krijgen? Ja, kijk, de reparatiecommissie is een presidentiële commissie die in feite is ontstaan na dus dat de CARICOM-staatshoofden in 2013 besloten hebben dat in alle Caribische landen, lidlanden, dat daar een reparatiecommissie zou moeten komen. En die zich concentreert op dit soort zaken. Hoe lang is het?